Zaterdag 16 januari wordt voor de eerste keer de dag van het Nijmeegse bier gehouden. Het Koningsplein staat die dag helemaal in het teken van speciaal bier. Vier lokale brouwerijen tappen en serveren 16 januari hun eigen biertje. En een van die brouwerijen is Stadsbrouwerij De Hemel. Nou, voor ons ziet de dag eruit dat wij op het Koningsplein in Nijmegen biertjes zullen gaan tappen. Ik heb begrepen dat ze een blokhut op gaan bouwen daar. En daar gaan wij en alle andere Nijmeegse bierbrouwers gaan daar ons bier verkopen. En het leuke bij dit soort evenementen is dat er vaak mensen op afkomen die heel veel willen weten over bier. Dus het is niet alleen maar biertjes tappen, maar het is ook heel veel praten met mensen die geïnteresseerd zijn over bier. En dat maakt het voor mij heel leuk eigenlijk. Want dan kan ik mensen die meer willen weten over het vak en over de biersoorten, die kan ik dan daarmee helpen. En dat maakt het leuker dan alleen maar bier tappen. Wij presenteren onze Helse Engel. Dat is onze triple, een donkerblonde triple, 8%. Lekker stevig, vol van smaak, maar toch goed doordrinkbaar en daar kun je makkelijk een paar glazen van op. En daarnaast hebben we ook onze Scotch, dat is een winterbier van ons, dat is een Schotse ale. Dat is een van oorsprong Schots biertype, donker van kleur, 7,5% alcohol en een vrij zacht van smaak voor in de donkere koude wintermaanden een lekker zacht biertje. Maar wat maakt het bier nou zo echt Nijmeegs? Onze brouwerij staat in Nijmegen. Wij komen uit Nijmegen en wij zitten midden in het centrum. En daarnaast brouwen wij niet alleen maar bier, maar we hebben ook nog een proeflokaal. We geven rondleidingen en daarmee voorzien wij heel veel mensen in Nijmegen van bier en andersoortig vermaak. En dat maakt ons wel een echte Nijmeegse brouwerij. Het proces van bierbrouwen is overal hetzelfde. Heel simpel neem je een aantal ingrediënten. Dat zijn water, mout, hop. Eventueel kun je daar nog andere kruiden en dergelijke aan toevoegen als je wilt. In de hele simpele vorm, dat meng je bij elkaar. Eerst ga je het maïsje, dat betekent dat je de suiker uit de mout haalt. En dan ga je het koken en dat is om de smaken tot z'n recht te laten komen. En vervolgens laat je het vergisten. En dat betekent dat kleine gistcellen, die eten alle suiker op en die maken er alcohol van. En dan is het eigenlijk klaar. De andere Nijmeegse brouwerijen die deelnemen zijn Oersoep, Katjelam en Donderwolk.